Elke Franken wint vredesposterwedstrijd. Kartlessen voor kinderen. Het is vandaag 24 oktober. Dit is het Peel en Maas Journaal. De gemeente Venray knapt de omgeving van het slooppand Anytime op. Ze maken het trottoir voor het pand van Anytime en het podium weer helemaal vrij toegankelijk. De achtergebleven rommel na de brand van 2 jaar geleden wordt opgeruimd en waar nodig worden de pannen verder dichtgetimmerd. Ook de losliggende takpannen worden verwijderd zodat de gehele hoek weer veilig is. Na de brand 2 jaar geleden is gestart met de herbouwplannen voor Anytime en de verkoop van het gemeentelijke pand Het Podium. Door de economische situatie en door een aantal procedures laat de herbouw en verkoop echter langer op zich wachten dan gepland. De gemeente Venray vindt deze situatie niet langer wenselijk. Na overleg met de wijkraad West-Zuid en de eigenaar van Anytime heeft de gemeente besloten de omgeving op te ruimen. In het Oderpark werd gisteren de winnaar van de vredesposterwedstrijd gekozen. Deze wedstrijd wordt wereldwijd georganiseerd door Lions Club International. In totaal deden 400 kinderen van 13 scholen mee met de tekencompetitie. Tijdens deze wedstrijd staat het thema vrede centraal. De vredesposterwedstrijd die houdt in dat kinderen moeten tekenen over vrede. En niet alleen tekenen, ze moeten er ook over praten. Ze moeten er met vriendjes over praten, ze moeten er thuis over praten. En dat gebeurt op heel veel plaatsen in de wereld. 200 landen doen daaraan mee. Het is door de Lions Clubs van alle landen samen georganiseerd. Elke Franke van basisschool De Kruutwis is de winnaar van de vredesposterwedstrijd in de gemeente Venray geworden. Zij maakte de mooiste tekening volgens de jury. Ze had haar eigen draai aan het thema gegeven in de tekening. Een meisje en een jongen en die dachten allebei aan een peace waar ze hun handen aan op hadden gelegd. Dus dat ze dan zeg maar tegen discriminatie waren en dat ze gewoon samen verder konden vrienden zijn en zo. En hoe ben je op dat idee gekomen? Weet ik eigenlijk niet. Ik dacht wij hadden in de klas hadden wij het liedje I Have a Dream opstaan. En toen dacht ik meteen aan Martin Luther King en aan discriminatie. Dus toen had ik daarmee had ik een tekening gemaakt. Elke won dit jaar ook de publieksprijs. Een mooie waardering voor de creatieve winnares. Maar dat is nog niet het enige. De winnaar van Venray die wordt de volgende week samen met de winnaars van Venlo en van Roermond enzovoorts, van alle Limburgse steden, wordt beoordeeld wie is de beste in Limburg. Daarna worden de winnaars van de provincies bij elkaar gebracht en dan wordt de beste van het land gekozen. En dan gaat de beste van het land naar Amerika en daar komen alle winnaars van die 200 landen bij elkaar. De tweede prijs van de wedstrijd ging naar Fleur Geurts van basisschool Maria in Oorlo. Anne van Dijk van de Petrus Bandenschool in Venray won de derde prijs. De oppositiepartijen Inventief, PP2, SP en VVD willen de komst van een sporthal in Oerlo komende dinsdag van de raadsagenda halen. In de commissie Welzijn riep het voorstel veel weerstand en vragen op. De oppositie vindt dat het raadsvoorstel nog niet rijp is voor behandeling. Ook coalitiepartij PvdA toonde zich in de commissievergadering kritisch. Toch is de PvdA niet meegegaan met de oppositie om het sporthaldebat uit te stellen. De 4 oppositiepartijen melden in hun brief aan alle raadsfracties erg veel moeite te hebben met het voorstel. Op Raceway Venray kunnen kinderen tussen 4 en 12 jaar sinds deze week kartlessen volgen. Afgelopen woensdagmiddag was de start van de cursus. De kinderen stapten direct enthousiast in de karts om op het circuit de eerste les te volgen. Tijdens de cursus leren de kinderen de beginselen van de racesport. Ja, de kartcursus, hier leren ze de basis van het racen. Van ideale lijnen tot slaloms zoals je hier ziet, remmen, inhalen. We gaan startjes doen, dus race situaties. Maar goed, eerst beginnen we rustig aan door ze echt leren te karten. In de eerste introductielessen wordt bepaald op welk niveau de kinderen verder lessen krijgen. Alhoewel veel mensen dat denken, is de sport lang niet alleen voor mannen. Nee, karten is eigenlijk voor iedereen, jongens en meiden.
Ja, karten is eigenlijk heel leuk, want je gaat ook zo hard en zo. En het is ook leuk om die scherpe bochten te nemen. Soms is het natuurlijk wel jammer dat je uit de bocht vliegt, maar alsnog is het super gaaf. De kartlessen zijn iedere woensdagmiddag. Kinderen zonder een eigen kart kunnen er ook een huren. Tot zover dit Pil en Maas journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het droog. Morgen overdag is het bewolkt en er komen in de ochtend langdurige perioden met regen. Tijdens een mogelijke opklaring 's middags wordt het 19 graden. Fijne avond en graag tot morgen.